Voorzitter Sjoerd Ajema van de Bonifatiusloop Dokkum, hoe trotse voorzitter staat hier? Nou, een hele trotse, want het is geweldig hoe deelname wie het haar en hoe mooi waarde we gaan. Dus dit kan eigenlijk niet bestikken. Kan de Bonifatiusloop wat Jimmongot nog groeien? Ik denk dat hij nog goed groeien kan. Er zijn steeds meer renners die ons weten te vinden, wandelaars ook. Dus ik denk dat we nog wel groeien. Ga je hem qua grote naam nog wensken die hem ooit hier eens een keer hebben willen erin? Nou, we hebben wel heel veel grote naam gehad. Het is maar kijk, van hier tot hier mij dat altijd bekend, maar ook daar wordt de aantrekkingskracht van de Bonifatiusloop steeds groter. En dit hier binnen de grote renners vooral? Bij de mannen Raymond van Lunzen en bij de vrouwen Mariska Kramer, de beide titelverdedigers van vorig jaar. Oké, daar gaan we dan. Hallo, voorkomen van de kant hebben op die 20 kilometer. Daar nooit uit de stuk hier bij. Kijk, de deelnemers overal